Hi guys, mijn naam is Jill Cassie en welkom terug bij de Lucky Store Vlogmas. Vandaag heb ik een leuke challenge voor jullie en ik doe het niet alleen. Zo moet bijna de hele vlog halen. Hi Tamini. Hallo. Tamini is back. Mag ik zitten? I'm back. Tamini is terug. Ik heb haar lang niet gezien, dus ik heb haar vandaag uitgenodigd om een leuke challenge met me te doen. Zo weet niet wat voor challenge? Nope, not yet. Zoveel vertrouwen mensen me. De challenge van vandaag heet, of noem ik, Best Gifts for the Holidays. Deze houdt in dat we een lijstje zullen maken van 6 tot 7 mensen close van ons. En we gaan een cadeautje voor ze uitkiezen in Lucky Store. Dus het is geen vervelende challenge, ze heeft geluk vandaag. Dus op... Je bent blij hè? Dus haal je telefoon eruit, we gaan een lijstje maken van onze 6, 7 mensen. En dat zien we jullie zo meteen in Lucky Store. I wish that every day of the year could have the love that we feel on Christmas Day. Hi guys. We gaan beide gebruiken hè? Oké, we hebben allebei een telefoon en we gaan nu starten met onze Best Gifts for the Holiday Challenge. Let's go. En we zijn bij Lucky Store. Oké, we vloggen met 2 camera's zodat we 2 angles hebben voor jullie. We gaan even het heel proces doen. We gaan ze zo praten. One cup up. Dit is mijn beurt. 36,1. Oké guys, we zijn nu binnen. We moeten even apart komen staan zodat we jullie kunnen zeggen wat we gaan doen. We hebben ons lijstje met 7 namen, 7 personen voor wie we dus een holiday gift gaan kiezen. En we gaan dus nu van start met het uitkiezen. We gaan een beetje snel door de winkel. Dus Tamini weet al precies waar we gaan. Let's go. Let's go. Clumsiness begint al. We gaan met parfum beginnen guys. Oké, dus ik ga van mijn moeder een parfum kopen. Ik heb alvast een parfum genomen voor mijn moeder. Het houdt van parfum. Maar ik heb gewoon eentje genomen die lekker mooier uitziet. Ik had mijn mama's gift. Let's go! Ik heb een leuk idee in mind voor mijn kinderen. Eén van ze houdt van Play-Doh. Welke is het leukst? Deze? Ik ga Play-Doh nemen voor hem. Dat is mijn jongste kindje. En dan heb ik dit. Dit is echt leuk. Dus, you're getting some snow for my kid. En even kijken wat ik nog meer zie. Amano gaat al naar school. Dus hij houdt heel erg van om educatief bezig te zijn. Dus ik wil ook iets educatiefs voor hem pakken. Even kijken. Ze hebben leuke kleine kerstbompjes en ik ga eentje van mijn peetvader nemen. I'm gonna take that one. Ja. En nu moet ik Jill zoeken. Ik weet niet waar Jill is en ik ben op de kerstboom. Oh, I found her. I got a Christmas tree. Ik heb een cadeautje voor hem gevonden, eigenlijk 2. We nemen verder. Oké, dat is om zijn cadeau compleet te maken. We hebben nu in totaal 1, 2, 3, 4 cadeautjes uitgekozen. 2 van Tamini, 2 van mij. En we gaan nu naar boven. Yes, I am. I'm very excited. We gaan naar die kant en dan gaan we omlopen. Ik weet dat ik voor mijn zus wil. Wacht. Ik weet ook wat ik voor mijn oma wil. Ik zie wat ik voor mijn oma wil. Voor mijn zus neem ik dit. Mijn zus houdt van donuts. Dus ik ga een mini donut maker voor haar pakken. Wacht. Blauw of zwart? Blauw. Ik denk dat iedereen die me kent weet dat ik van blauw hou. En ik laat iedereen ook van blauw houden. My oma likes baking. So we're gonna get her a blender. Oké, we got it. Oké, wacht. Momentje. Kan je het zetten? Eigenlijk moet je boom aan de voorkant en dat aan de achterkant.
The disaster. Kopen hier. Ja, zet in de achter. Met hier. Zet het daarop. Oeh, ik ben over mijn teen gegaan. Waarom is het zo leuk? I'm too happy now. Ons mandje is nu afval. Maar het is niet erg, we hebben de meeste cadeautjes van ons mee gehad. Ik wil hier gaan. Hier? Ja. Oeh. Oké, Tamini gaat even naar die kant. Ik ga eventjes verder naar kussens. Ik vind deze kussens echt leuk. Er staat love erop. Ik ga 2 nemen. Voor een tante van me die heel veel van groen houdt, zoek ik een groen bedsetje. Ik zag er eentje net. Ja. Deze. Okay, so I got pillows for my paid mom. Een groen bedsetje nu. Want haar huis is altijd zo festive. We moesten 2 mandjes. We moesten 2 karretjes krijgen. Yeah! Hoeveel mensen te gaan? Probably 4. Ik ben even snel naar beneden gekomen. Hello! I got a popcorn box. Kit. Ik zoek een vaas voor Mama Bear. Ik denk dat ik deze ga pakken. I'm gonna take a fast for my grandma. Maar, ons mandje is een beetje vol. We zoeken plek in ons mandje voor deze spullen. Hè? Momentje. Ik moet er nog 1 cadeau. En dat is van mijn vader. Blauw, blauw. Ik heb 2 makjes voor hem genomen met koffie erop. Daar komt Jill. Look what I got. That's for that. Yes. 100%. I got this. Weer heb ik iets breekbaar genomen en weer kan het niet hier. Ik ga het gewoon houden in mijn hand. Nee, het kan niet. Het kan erin. Don't break the tree. Oké guys, dit is ons mandje. We moeten even een montage doen van het mandje. Montage. Oké guys, dus dat zijn al de spullen die we dus nu hebben uitgekozen. En nu gaan we jullie vertellen wat we hebben uitgekozen, waarom en voor wie. Hello, we're back. Ze heeft het gezegd voor ik het heb gezegd, dat is niet erg. Dat is altijd Tamini in mijn vlogs. We zijn terug, we hebben onze kerstinkopen gedaan. En we gaan jullie wijzen wat we hebben gekocht en voor wie we wat hebben gekocht. Tamini mag starten. Ik mag starten. Oké, ik ga beginnen met wat ik hier voor me heb. I got some pillows. 2. Er staat love erop. En ik heb dit van mijn peetmoeder gekocht omdat ze is altijd zo festive en creative. En ze heeft zulke dingetjes in haar huis. Dus dan heb ik nog 2 voor haar gekocht om het aan te vullen op de leuker te bankstel. Oké, gezien we praten over een lieve tante of een peettante, gaan we meteen naar mijn lieve tante. Green. Bedset, ze houdt van haar huis en she loves green. So a green bed set. She do it. Ja. Homey, home feeling. Next, I got a popcorn bak. Ik heb dit gekocht voor Melvin. Omdat hij bijna elke avond naar films kijkt. Dus heb ik een popcornbak voor hem gekocht. Kan hij popcorn eten in zijn bak en naar een film kijken. Tada! Heel creatief. Oké, volgende cadeautje wat ik heb is voor mijn lieve zus. Een mini donut maker. En als er iets is dat we altijd lusten, donuts. Dus zij is echt mijn partner in crime wat dat betreft. Dus I got her own donut maker. Yes, komt je goedkoper uit. En het is leuker om het zelf te maken. Next, I got zijn deze 2 mokjes van mijn vader. Omdat hij elke ochtend zo zijn koffie drinkt. Dus ik heb 2 schattige mokjes voor hem gekocht. Koffie. Met koffie erop. Dan ga ik naar mijn lief neefje, mijn eerste peetzoon. Hij is nu 7 jaar en hij zit al op school, dus hij is heel creatief en educatief bezig. Dus als eerst, I got him a fun gift, dat is snow to go. En wanneer je het mixt met water, dan Dit is echt zacht. expands to snow. Dus dit vind ik leuk. En dit omdat hij altijd creatief bezig is. Te verven, te kleuren. Dus this is his gift. Next, I got for my mom a parfum.
Omdat ze meestal... Ze is echt simpel en ze praat altijd over parfum. Dus ik heb gewoon een parfum voor dit gekocht. Mijn tweede peetzone, dat is mijn ementje. Play-Doh. Play-Doh, always a good idea for kids. Het volgende... Hierover is super happy. I got a Christmas tree! Oké, ik heb een kleine kerstboom voor mijn peetvader gekocht. Omdat net wat ik zei met mijn peetmoeder. Hun huis is altijd zo festive en like zo Christmassy. Dus ik heb een kleine kerstboompje voor hem gekocht om het erbij te zetten. Ik ga over naar het cadeau voor mijn schoonbroer. Dat is zo een messenset. 1, ik hou van die kleur. 2, hij kookt echt lekker. Dus dit is mijn manier om hem te forceren. Om vaker lasagne te maken en everything. Dus, Schonie, dat is jouw, dat is mijn tip voor kerst. Next up, I got a face. Voor mijn oma. Omdat ze ook zo'n plantjespersoon is. Dus ik kan een plantje zetten erin. En als ze geen plantje erin wil zetten, kan ze het ook gewoon like, bij de breekbare collectie zetten. Want dat is ook gewoon mooi. Ik ga het hebben over de mensen die van plantjes houden. Voor mijn moeder heb ik een mooie vaas gekocht. Zij houdt echt van de glassware, glazen items. Dus dit is een perfect addition om erbij te plaatsen. En ze houdt van bloemen. Dus dit mag ze ook erbij plaatsen in haar huis. En nu, de laatste van mij. Dit heb ik gekocht van mijn andere oma. Omdat ze ervan houdt om taarten te maken. En natuurlijk is het blauw. Because we like blue. Last but not least. Ik zou iets heel anders kiezen voor mijn vader. En toen zag ik dit. This is for dad, but actually for us. Je kent die cadeautjes, toch? Ja. Ik koop het voor iemand, maar jij Maar gaat het maken precies. ervan. En de reden waarom ik het heb gekozen is because he actually really likes this kind of stuff. Frozen drink machine. Eigenlijk van ons, maar hij gaat altijd dat even drankje krijgen. Dus dat was het. We hopen dat jullie wat inspiratie hebben gehaald uit onze cadeautjes. Kom de jou kopen bij Lucky Store. Er is genoeg om uit te kiezen. Dat was het voor onze vlog vandaag. Thank you for watching en we zien jullie morgen. Bye!